What up peeps? Influenza, de sneakerleaker. Goeiedag, goedemiddag of goedenavond. Hangt er natuurlijk af wanneer je deze filmpje aan het checken bent. Maar welkom bij het kanaal en welkom bij een gloednieuwe aflevering van de Weekly Windup, waar we de hyped, limited, exclusieve sneakers van de komende week even gaan checken. En natuurlijk nog een kleine recapje van wat verleden week allemaal is gebeurd. En ik moet jullie eerlijk zeggen, het was een beetje hectisch en een beetje onduidelijk verleden week en de laatste 2 weken met sneaker releases. Er waren toch wel bepaalde sneakers die vertraagd waren. Bijvoorbeeld de Free 99 en de Easter die ik verleden week en 2 weken geleden heb aangekaart. Vandaar dat het een beetje hectisch en een beetje onduidelijk was. Maar nu, vooral voor deze week, hopelijk is die duidelijkheid wat duidelijker. Want er zijn bepaalde sneakers die deze week uitkomen die ik echt heel graag wil hebben. En specifiek één sneaker, en daar kom ik dadelijk nog op terug. Maar let's get right into it. The Weekly Windup van week 14. Let's gizzy get! De SB Dunk Low Wasted Youth moet deze week uitkomen. En het is een samenwerking met Verdi Design. Oftewel een Japanse designer die echt een grondlegger is in dus de streetwear en dus de culture, de street culture van dus Japan. En heeft wel meerdere samenwerkingen gedaan, vooral met Nike. Als ik me moet herinneren is het een Girls Don't Cry SB Dunk Low in het rood. En die sneaker gaat voor een partij bedragen dat gewoon ridiculous is. Maar nu komen ze dus weer, dus Verdi en Nike SB komen dus weer met een SB Dunk Low Wasted Youth. En dit moet in het motief zijn van echt streetwear culture met punk rock doorheen gemixt. Het interessante van deze sneaker, buiten het leer en het denim materialen die op de sneaker zijn dus de patches die je op de sneaker kan vinden. Ik krijg echt het gevoel dus dat Verdi, dus die Japanse designer, die wou echt het streetwear punk zien, wou die echt aankaarten in die sneaker. Vandaar die verschillende patches, which resemble dus de kledingmotief dat ze meestal dragen in die punk scene met de streetwear collaboratie samen. Wat je ook nog erbij ziet is dus dat er een roos is daar bij de Nike swoosh teken in het rood. En dat rood is een kleur dat Verdi echt wou doortrekken in veel van zijn samenwerking. Vandaar dus de roos ook in de sneaker. Op de tong van de sneaker, waar je meestal dus de Nike SB branding op hebt, is het een beetje aangepast. Je hebt nog steeds de swoosh, maar op één tong heb je dus wasted en op de andere tong heb je dus youth. Hè? Dus er is toch wel extra detail op de sneaker om die samenwerking aan te kaarten op de SB Dunk. Op de heel counter van de sneaker, waar je ook meestal dus die Nike branding hebt, daar staat er geen Nike branding op, maar dan weer wasted en youth op de linker en op de rechter sneaker, waardoor je echt dus de samenwerking op de sneaker weer terug ziet komen. Al en al, er zijn genoeg accenten op de sneaker, genoeg kenmerken op de sneaker van wasted youth. En het is nog steeds een SB Dunk en de Dunk Wave gaat nog steeds verder. En ik moet ook nog eerlijk zeggen, dit gaat een resell hebben. Want als je kijkt naar de vorige sneakers, those are sneakers that are going for above €1,000 en zo. Dus dit is geen wasted youth hoor. Ondanks dat het een wasted youth sneakers zijn, it's not gonna be wasted man. Want ik ga mijn best doen om een van deze aan te schaffen. Van de SB Dunk Low Wasted Youth gaan we verder met de Jordan 1 High Zoom Comfort Stadium Green. Nou heb ik deze verleden week al aangekaart, maar dat was dus een specifieke damesmodel. En nu komt de gentleman's versie er gewoon netjes uit zo. Size 13 gang is weer aan. Nou, als jullie mijn filmpje verleden week hebben gezien, weten jullie al hoe deze sneaker eruit ziet. En dit is gewoon de herenversie ervan. Het is gewoon precies hetzelfde als de damesversie. Alleen de maatserie is dus nu wat meer uitgebreid voor de size 13. Gang! Het is natuurlijk een zware sneaker met nog corduroy erbij. Dus alle groene accenten op de sneaker zijn echt van stadium green. Zware is het gemaakt. En dan dus de witte accenten op de sneaker. Dus op de toebox en de zijdepanelen en zo. Zijn van een soort van corduroy. Ja? Dus ik krijg echt het gevoel dat het richting corduroy is. Het kan zijn dat het een mix van canvas en corduroy is. Want bij canvas heb je ook nog die groefjes en zo. Net als bij corduroy. Alleen bij corduroy is het meer evident. Dus I'm not too sure. Ik denk eerder dat het richting corduroy is, eerder dan richting canvas. Maar nog steeds dope. En dan heb je nog die deconstructive materialen. Hè? Dus dat je de foam ziet uit de
de tong en nog bepaalde losse dingen op de sneaker. Again, dope sneaker. En nu komt dus nog ook tot en met een size 13, misschien nog 14 en 15. Maar je weet, hier op deze kanaal, vooral bij mij, size 13 gang is wat we hier aanraden. En van de Jordan 1 gaan we verder met de SB Dunk Low Celadon. Nou, deze SB Dunk Low heb ik verleden week al aangekaart. Hè. Dat was de ACG motief, all-terrain gear van kleding. De samenwerking met de Nike SB. De kleuren van de ACG komen dan weer terug in de Nike SB. Dope sneaker, zou wat ik dacht verleden week uitkomen, maar hij was dus helaas vertraagd. Maar ik ben nog steeds benieuwd of die sferen op deze SB Dunk echt die all-condition gear materiaal is. I'm not too sure, want sferen kan niet echt all-condition materiaal zijn. But I'm still willing to give him the benefit of the doubt. Maar dus de SB Dunk Low Celadon, als het goed is, moet hij eindelijk deze week uitkomen. En last but certainly not least voor deze week, hebben we een sneaker waar ik persoonlijk, en ik ken best wel wat mensen, die al een tijdje voor zitten te wachten. The last time dat deze sneaker uit was gekomen was 2009. Zo wij hebben het nu over een kleine 13 jaar, zeg ik het goed? Een kleine 13 jaar. En 13 is one of my lucky numbers. 13, maar we hebben het nu over 13. After 13 years komt deze sneaker eindelijk weer uit en ik heb het over de Jordan 5 Raging Bull. En ik zal het even in het Spaans zeggen, zodat you guys can understand waarom ik het in het Spaans zeg. Het is El Jordan 5 Toro Bravo. En Toro Bravo in het Spaans is Raging Bull in het Engels. Vandaar, hè, ik zie veel mensen, zie ik op Insta en dat soort dingen zeggen. Nee, het is de Jordan 5 Toro Bravo. Nee, het is de Jordan 5 Raging Bull. It's the same name and it's in a different language. Dus de gemene, de boze, de agressieve stier komt dus eindelijk deze week uit. Tenzij er een of andere rare vertraging is of zo. En ik hoop het niet, because there's a lot of people waiting for this Jordan 5. Dus ik heb al die 2009 versie van de Jordan 5 en die heb ik grijs gedragen. Let me show you. I mean, even in deze staat is het nog steeds een beauty. Een beauty. En de enige verschil, als ik even snel dus, dat ik nog die schoen in hand mag houden, hoe ik dit aan jullie aan het uitleggen ben. Het enige verschil tussen deze versie van 2009 en de 2021 versie is de color of the translucent sole en ook nog de haaientanden. Voor de rest, en I think that the color, de rode kleur is misschien net ietsjes lichter bij de nieuwe versie dan bij deze originele versie. Maar come on man, de Jordan 5 Raging Bull man. Het is gewoon een sneaker die we moeten hebben. Er is geen Nike Air op de heel. Het is gewoon een Jordan logo op de heel, because it wasn't one of the original Jordan 5's dat Jordan letterlijk mee heeft ingebasketbald in dus een Chicago Bulls tijd. Maar deze Raging Bull is still een iconic sneaker en rood en zwart op een Jordan sneaker. I mean, that is 9.99999 times is het gewoon gelijk verkocht. Gelijk verkocht. Ik weet niet of de hype van de Jordan 5, vooral deze Raging Bull Jordan 5 hier in Nederland even gehyped is als dus de die-hard Jordan fans of in Amerika waar iedereen zit te wachten op deze Jordan 5 Raging Bull. I don't know for sure. Ik denk het wel, but I'm not sure. Maar als dat niet het geval is, hey, I'm a double up, triple up and quadruple up for retail on this sneaker if you guys leave this sneaker. I'm telling you, the Jordan 5 Raging Bull, man, ik ben hier klaar.
Dus dat mensen, dat was de Weekly Windup van week 14. En we hebben een paar hypes, especially that Raging Bull. Laat me even stoppen met de Raging Bull, because I'm starting to rage now. Laat me even opbouwen. Maar dat was dus de Weekly Windup van week 14. En nu gaan we even naar de recap van week 13. Let's gizzy, get it! De Jordan 1 High Women's Zoom Stadium Green was dus verleden week uitgekomen. En we hebben gewoon een dikke helaas pindasaus ervoor gekregen. Ik moet wel eerlijk zeggen, mevrouwtje heeft al de Lucky Greens, dus de leren versie van. Dus het was wel een beetje extra luxe dat ze dus deze ook nog binnen zou krijgen. We still tried for it, maar helaas pindasaus. Maar I don't think she's too salty en ik ook niet, because in mijn maat was die sowieso nog niet uitgekomen, want die komt dus deze week uit. Maar I don't think dat vrouwtje echt al too salty was, omdat ze al de Lucky Greens heeft. Dus ze kan niet zeggen van, Sam, ik heb die comforts gemist, maar ik heb nog steeds mijn Lucky Greens. Dus I don't think it's that bad. Maar ja, je weet nooit, als we nog een kans krijgen om het voor een retail of een onder retail of een goede deal ervoor kunnen krijgen, dan zijn we natuurlijk daar. Als we gaan kijken naar de retail van deze Lucky Greens, waren een kleine 140 eurotjes. En de resale gaat nu al boven de 230, 240 eurotjes. Vooral als je gaat kijken naar de women's size. En vrouwtje heeft een maatje 6,5. Dus voor de 6,5 gang gaat hij al boven de 230, 240. Is wat mensen ervoor willen geven. En wat mensen ervoor vragen is al richting de 300 euro. En dat snap ik ook heel goed, because these Lucky Stadium Greens, de groen, is wel gewoon daar. Alleen helaas pindasaus voor ons. Wij hebben dus die niet kunnen aanschaffen. Van de Jordan 1 gaan we verder met de Dunk Low Disrupts. En die waren dus in 2 kleuren verleden week uitgekomen. We hadden dus de Sea Glass en de Ghost Colorway. Allebei de sneakers waren met pastel colors. Wat ik ook in mijn vorige filmpje heb aangekaart. Dat ik dacht dat het meer richting de zomer was met dat soort leuke kleuren erbij. Maar ja, helaas pindasaus weer. We hebben die schoenen gewoon niet kunnen aanschaffen. En het was ook nog deels op de Nike app, dus niet op de sneaker app. En mijn ervaring met de Nike app is gewoon bagger. En ik probeer me zoveel mogelijk te verwijderen van die Nike app. Because mijn slaagkans en die technical difficulties dat ik persoonlijk heb. I don't know if other people have problems with the Nike app. Maar ik heb heel vaak Nike app problemen gehad. Vergeleken met de sneaker app, mijn slaagkans op de sneaker app is 10 keer hoger dan op de Nike app. En het zou eigenlijk omgekeerd moeten zijn, because the type of sneakers that come on the sneaker app are totally different than the sneakers that come on the Nike app. Yet, mijn slaagkans is toch wel hoger op de sneaker app. Hele aparte actie, waardoor wij dus gewoon dikke helaas pindasaus hebben gekregen voor die 2 sneakers. Als we gaan kijken naar de retail van die sneakers, ze waren een kleine 110 eurotjes. En ze gaan nu tenminste in de kleinere maten, want we waren echt voor de vrouwtje waren we bezig voor deze sneakers. In een maatje 6,5 gaan ze voor ongeveer rond de 160 eurotjes. Dus je hebt wel een klein beetje resale, maar die resale is nog niet echt daar. Maar ik denk, wat ik ook heel vaak voor veel andere sneakers heb gezegd, wait. Be patient. Vooral als dit geld dat je hebt gebruikt voor die sneakers was echt gewoon luxury, extra money. Wait rustig. En ik weet bijna zeker dat de prijs will go up, because these disrupts. Het is nog steeds een dunk en de dunk wave. Even though dat ik denk dat het nog steeds al een beetje saturated is, deze dunk wave. It's still going like the Energizer Bunny. En last but certainly not least komen we dus bij de laatste 2 sneakers van de recap. En dan heb ik het over de Dunk Low 399 en de Dunk Low Easter. Wat ik dacht dat dus verleden week zou uitkomen, maar dat was en is dus niet zo. Heb ik dus nu wat meer onderzoek kunnen doen, waardoor ik het gevoel krijg, dus niet echt het gevoel krijg, waardoor ik heb meegekregen dat het waarschijnlijk rond einde van de maand gaat gebeuren. Dus misschien de 28ste of de 29ste, don't hold me on it. Maar als het goed is moet het einde van de maand moeten deze sneakers uitkomen.
En dan is ook nog de vraag of het nog in Europa ook uitkomt. Want het kan ook zijn dat deze sneakers alleen maar in Amerika of alleen maar in delen van de wereld uitkomen. En misschien niet eens in Europa. But I'm not sure. Maar ik hou jullie wel op de hoogte. Op het moment dat ik meer weet, dan ga ik het gelijk sowieso op Insta posten. En als het nog nuttig is om in de volgende weekly erin te zetten, dan krijgen jullie dan ook nog eens een te zien. Dus dat mensen, dat was de Weekly Windup van week 14 en natuurlijk die kleine recapje van week 13. Als jullie deze filmpje dope vonden, like button. Gun ons die like button. Als jullie vinden dat andere mensen ook dit soort filmpjes moeten checken, de share button. Gun ons die share button. De subscription button hoef ik niet uit te leggen. Maar die notification bell, dat is wat je moet drukken. Want dan krijg je elke keer weer te weten als we weer een nieuw filmpje droppen. En dan blijf ik het zeggen. Elke keer weer. Let's keep this culture going. Jullie weten zelf.